enorm aangespannen. Heeft ook hier Tim Koning. En Akema en zijn paarden kunnen tegen applaus met ze. Worden we nog eens aan. Mooi voorwaarts. Oortjes erop mee de voorpaarden. Zeer attent. Zeer wendbaar. Van rechts naar links. Maakt ze niet uit. Achterpaarden die goed opsturen. Booms die voor weg wil. Achterop de waterwagen. En ze luisteren op de stem op. En dan komt hij nog een keer. Michiel, 442. Dan Kuba. Doetinger met Shakia Sambo. Kaspar met Sander Sambo. En Ricardo. De reservekampioen met Marok Victor Sambo. Ze bollen even energie overhouden. Ze bollen even voorwaarts gaan. Dan zingen Stal Akema uit Britset. Bravo! En dan klappen we nog even mee. Met z'n allen. Harry, laat je horen.